Alhoewel we gisteren de eerste helft van Ameland schoongemaakt hebben en vergeleken met de rest van het land was het redelijk schoon. Maar wil niet zeggen dat je niks vindt, want we hebben toch 335 kilo als ik het goed zeg. 353 kilo. 353 kilo afval hebben we gisteren opgehaald. Maar je gaat waarschijnlijk ook visnetten vinden en bijvoorbeeld jerrycans. En die zijn dan weer door de schepen en door de visserij zijn die eigenlijk overboord gekieperd, helaas. En spoelt weer aan op het strand. En wat nou eigenlijk het grootste probleem is het plastic. Het plastic wat in zee terechtkomt. Veel troep of niet? Nou, minder dan verwacht. Wat had je verwacht? Dat de zak wel wat voller zou zijn. Het oprommen van de stranden is noodzakelijk. Gemiddeld vinden de vrijwilligers op 100 meter strand 450 stukjes afval. We vinden op de toeristenstranden met name heel veel sigarettenpeuken, verpakkingen van etenswaren, ijspapiertjes, doppen, blikjes, dat soort materiaal. En als je meer op de afgelegen stukken strand kijkt, dan vinden we heel veel visnetten en ook afval van scheepvaart. Dus jerrycans, verfbussen, schoonmaakmiddelen, allemaal dat soort spul. De stranden zijn hier absoluut schoner dan op andere plekken. Het hangt soms ook een beetje vanaf van de precieze locatie, want je hebt plekken vanwege de stroming waar dan heel veel afval terechtkomt. Maar over het algemeen, het strand van Ameland bijvoorbeeld, is een stuk schoner dan de andere stranden waar we geweest zijn. Wat vind je het ergste wat je gevonden hebt? Grote stukken plastic. Ik vind het touw. Want al die dieren die kunnen daar even strik raken. Dat vind ik heel zielig. Dit is het resultaat van een urenlang afval oprommen op het strand. Wie het net oprommen, dan hier deze vrouw er misschien wel in zwemmen matten. De belening van de band?